bidden is één worden met God. Als je één wordt met God, dan smelten je verlangens en je eigen zorgen en angsten smelten weg. Je voelt de liefde van God je hart vervullen en je hoeft niet meer naar woorden te zoeken, want zijn verlangens worden jouw verlangens. Zijn ogen worden jouw ogen. En vanuit die eenwording met God kan God door zijn Heilige Geest zijn koninkrijk in en door jouw leven heen samen met jou tot expressie brengen. Dan is het niet langer meer jouw of mijn verlangen, maar dan is het Gods verlangen in en door ons heen. De woorden hoef je niet meer te zoeken, de woorden van het gebed, want die woorden van het gebed komen tot je. En daarom ook dat je gebedsverhoringen zult ervaren, omdat het niet meer jou, mijn wil is, die wij moeten opleggen aan God, maar we openen ons hart zodat Hij zijn wil door ons leven heen kan uitwerken. Dat is een totaal nieuwe manier van bidden waarin het gaat stromen. Een bidden waarin je niet meer hoeft te zoeken naar woorden, maar een bidden waarin je je hart opent voor de liefde van God en voor zijn werking in jouw leven. Die eenwording met God, die kun je beleven door je hart te openen en de vergeving en reiniging van Jezus Christus te aanvaarden. Want zonder die reiniging, zonder die vergeving, is het onmogelijk om je met God te verbinden. Maar daartoe is Jezus voor jou en mij aan het kruis gestorven, zodat wij in die diepe verbinding met Gods liefde kunnen komen. En de enige manier om die eenwording met God te beleven, is de bereidheid om te erkennen dat jij en ik het niet kunnen. Om ons hart te openen en zeggen van: Heer, ik kan het niet. Wilt u mij reinigen met uw goddelijke liefde? Wilt u mij reinigen met het kostbaar bloed van Jezus Christus? En wilt u mij één maken met u, zodat mijn verlangen uw verlangen is en uw verlangen mijn verlangen. En dat uw koninkrijk door mij heen openbaar mag worden. En als je vanuit die eenheid met God leeft, dan gaan er dingen gebeuren in jouw leven die je zelf niet kunt bewerken. Want het ware gebed is niet dat ik God iets vraag om voor mij te doen, maar het ware bidden is leven in die eenwording met God en zijn verlangens, zijn willen en zijn werken in en door mij heen laten gebeuren, in samenwerking met wie ik ben. Bidden is eigenlijk een diep verbinden met wie God is, waarbij jouw persoonlijkheid volledig intact blijft. Het is een samensmelting, een goddelijke samenwerking. Hemelse Vader, ik wil u danken dat u ons roept in die diepe, goddelijke verbinding met u, die hemelse eenwording waarin wij in mogen groeien. En ik wil u danken dat u uw geest gegeven heeft, dat u uw zoon gezonden heeft, dat wij in uw liefde en uw genade diepe vergeving en reiniging mogen ontvangen en dat we door de Heilige Geest in een steeds diepere eenwording met u mogen komen, zodat onze aardse ego-verlangens, dat die naar de achtergrond zullen verschuiven en onze verlangens vervuld mogen worden met goddelijke verlangens. En dat we vanuit die eenheid mogen stralen en uw stroom van liefde, kracht en overwinning gaan brengen in het aardse. Dank u, Hemelse Vader, dat ik uw geliefde kind mag zijn en dat ik steeds dieper in eenwording met u mag komen. Amen.